De jaarlijkse squalsportdij in Achkarspelen vindt goed weer plak. Zo'n 600 band samelen van de morgen op het sportveld op de Harkema. Een sportieve dij die al jaren een traditie is en belangrijk is voor de jongeren. Sport is sowieso natuurlijk belangrijk voor de kinderen, ook met betrekking tot gewicht. Maar ook gewoon om lekker buiten te zijn, lekker met elkaar bezig te zijn, om gewoon gezond te blijven. Het doel is de jongeren te stimuleren om een sport te beoefenen. Hield iets minder jongeren sporten de laatste jaren bij een vereniging. Zoals joggen ze ook bij de gemeente Achkarspelen. Vooral naar de basisscholen heb je een soort baan aan. Dat is juist, dan zit dat gemiddeld en dat is in Nederland wat zijn basisschool heeft rond de 74%. Die dat wel wat bij een sportvereniging zit. Juist het daarna een beetje wat voortgezet onderwijs, wat langzaam wat waarom in. En daar is ook een beetje wat een zwaar hoer. In de coronatijd is een soort jongeren die daar wat, toch, je mocht even niks. En dat is juist nog even dat het daar wat stagneert. En die cijfers gaan nog wat meer naar beneden. De gemeente doet er alles aan om het sporten stimuleren te blijven. Net alleen nog de sportdij is daar onderdeel van. Maar ook voor de andere doelgroepen bezieken ze haren in te zetten. We hebben een kennismakingsprogramma, dat kerst even met de vereniging. Dat is even een periode wat voor sport dat er is. Dat doen we van alle groepen 5 tot de maagdek. En eigenlijk is het dan van zie je een sport die bij die post. En dan, als je een soort kennis maakt, dan wist ik van hey, dit valt nou misschien wel wat minder. Dan geef ik weer terug naar de volgende sport. En dat is een beetje goed ondervinding met